ze waren heel vriendelijk op straat. Iedereen zegt hoi, hoi, hoi. Ja, en dat deden we niet op de Bahamas. Hier is echt strikt. Like 9 is 9 uur, je moet werken, koffiepauze op tijd en zo, weet je, et cetera, et cetera. Maar op de Bahamas is dat een beetje meer relaxed. Mensen, ja, 9 uur komen ze 9:30 waarschijnlijk. En koffiepauze, zo hebben ze dan waarschijnlijk 2 of 3 pauze, koffiepauze. En waarschijnlijk gaan ze weg voor de tijd is om weg te gaan. Dus het is allemaal, en veel dingen doen ze morgen. Weet je, morgen, dat kan morgen. Hoeft niet vandaag, dat kunnen we morgen doen. Ja, omdat het altijd mooi weer is, denk ik. Ja, en was het ook wennen dan, in het begin, voor jou? Oh ja, het was wel wennen. Ja. Maar ik ben nu iemand die altijd op tijd is, wil je zeggen. Ja. Ze waren wel open. En ik ben muzikant, dus het was heel makkelijk om tussen de mensen te komen met mijn muziek. Ja. Dus dat ging heel snel eigenlijk. Ja, en hoe bedoel je dat precies, dat je heel makkelijk met je muziek ertussen kon komen? Nou, ik begon vanaf het begin bijna om te spelen met muzikanten hier in Harlingen, maar ook in Leeuwarden. Ik heb een eigen groep gehad, dus als we een optreden deed, was ik altijd tussen de mensen en iedereen waren nieuwsgierig, dus praten en alles vertellen over de Bahamas. Dus voor mij was het makkelijk om tussen. Je zingt ook in het Fries. Is het ook moeilijk? Nee, eigenlijk is het makkelijker in het Fries te zingen dan in het Nederlands voor mij. Omdat de Friese taal, de klanken zijn dichtst bij de Engelse klanken. En ik ben Engelstalig. Dus, en er zijn ook veel woorden in het Fries die bijna hetzelfde in Engels is. Sis mij maar waarom ik een Fries ben. Een Fries is een Fries wel men ha. Ik viel maar ik Fries, maar waarom dat zij is, een antwoord dat was nog net tijd. Wat is een typisch Fries? Voor mij dan. Nou, dat is iemand die gewoon Fries praten en weigert Engels of Nederlands te praten. Ook dat ik ook geen Fries goed kan spreken, maar dat maakt niet uit. Ze gaan gewoon door in het Fries. En dat moet je zelf ja, begrijpen, leren. En wat vind je ervan? Ik denk dat ze hebben gelijk. Ja, ja, je woont in Friesland, dus, en je moet de taal leren. Eigenlijk, zo zie ik dat, simpel. Ik voel wel Fries. Als ik in Amsterdam of zo, of ergens anders, Rotterdam, en als ik terugkom op de Afsluitdijk, en als ik zie dat bord, welkom in Friesland, met de pompenblad, dan ben ik helemaal blij. Ja, dan weet ik dat ik ben terug in Friesland. En voor mij, dat is nou, ja, het is mijn thuis, kunnen zeggen, Friesland.